Realisme is een factor binnen Airsoft wat veel spelers aantrekt. Het zo echt mogelijk kunnen beleven, kunnen trainen of de adrenaline voelen zonder de gevaren die deze echte situaties met zich mee kunnen brengen, is een van de punten waardoor veel nieuwe Airsoft-spelers het spel oppakken. Iets wat bij dit gevoel goed kan bijdragen is een GBB, een Gas Blowback Airsoft replica. Dit type replica's geeft naast de terugslag, die voor een zekere mate van immersion zorgt, vaak ook een realistische handeling. Denk hierbij aan het laden of herladen, een realistische trekker, oplossen van eventuele blokkades of andere malfunctions. En ga zo maar door. Door deze mate van extra beleving en realisme kan dit veel aan het spel toevoegen. Maar niet iedereen durft de stap naar dit platform te maken. Wij horen het vaak van klanten of spelers in het veld. Ze hebben van alles online gelezen of op het veld gehoord wat ze ontmoedigt de stap te nemen. Maar zijn deze argumenten daadwerkelijk waar of zijn het fabels? Om te beginnen, wat wij hier misschien wel het meeste te horen krijgen: gasreplica's functioneren niet of nauwelijks in koude weersomstandigheden. Dit is iets dat over het algemeen vrij vaak wordt verteld en veel mensen afschrikt. Je wilt namelijk niet honderden euro's uitgeven aan een replica waar je alleen mee kunt spelen op een warme zomerdag. En dat is begrijpelijk. Hoewel dit zeker het geval is bij oudere gasreplica's en de wat goedkopere, is dit iets wat de laatste jaren steeds meer verbeterd is door fabrikanten zoals bijvoorbeeld Tokyo Marui en GHK. Deze modernere systemen hebben een veel betere efficiëntie als het aankomt op gasverbruik. Begrijp me niet verkeerd. Dit haalt niet weg dat gas een mindere werking heeft in koude situaties, maar het zal het spel minder snel bederven. Waar je voorheen nog geen volledig magazijn aan BB's kon wegschieten als het koud was, zien we in deze moderne systemen dat je op zijn minst alle BB's, al dan niet een half of een heel magazijn extra kunt leegschieten op één gaslading wanneer het erg koud is. Om de invloed van de omgevingstemperatuur zo min mogelijk te maken en toch goed te kunnen spelen op koudere dagen, is het mogelijk om verschillende soorten gas te proberen of te gebruiken. Op een standaard lentedag gebruik ik bijvoorbeeld Nuprol 2.0. Dit is een green gas of medium gas die volgens de fabrikant optimaal is in temperaturen tussen de 11 en 25 graden Celsius. Vaak kom ik hier zelfs mee weg als het rond de 8 of 9 graden is. Als ik merk dat ik wat extra power nodig heb, dan stap ik bijvoorbeeld over naar Nuprol 3.0 of Nimrod Performance Red. Deze bieden wat extra druk ten opzichte van het andere gas, waardoor ze ook weer wat beter kunnen functioneren in koudere omstandigheden. Als je hier een beetje mee test en speelt, zul je snel doorhebben welk gas het beste is in welke situatie voor jouw replica. Mocht je meer willen weten over deze verschillende soorten gas, kijk dan even deze video van ons. Daarnaast heeft de manier waarop de replica bediend wordt in koudere omstandigheden ook invloed op het gasverbruik. Een GBB-replica heeft vaak een realistische capaciteit aan BB's, waardoor je wat voorzichtiger om moet gaan met de schoten die je hebt. Daarnaast is het ook zo dat tijdens het schieten in full auto met een GBB meer gas verloren gaat dan wanneer in semi meegeschoten wordt. Het is dus een kwestie van gerichter schieten in plaats van sproeien en hopen dat er vast wel een keer een BB de tegenstander raakt. Als je dus wat zuiniger omgaat met de schoten als het kouder is, zal dit uiteindelijk ook meer plezier opleveren. Natuurlijk zijn er wel uitersten hierin. In Nederland hebben we niet hele strenge winters, dus is het daarin vaak nog wel mogelijk om goed te kunnen spelen met een GBB. Als je in landen speelt waar de winters strenger zijn, dan heeft dit wel meer invloed op het spelen met een gasreplica. Maar dan is natuurlijk ook maar de vraag of je in deze temperaturen ook daadwerkelijk gaat airsoften. Ook over het hoofd gezien kan worden, wanneer het aankomt op het gasverbruik, is hoeveel gas er daadwerkelijk in het magazijn zit. Het vullen van een gasmagazijn lijkt op het eerste gezicht vrij eenvoudig. Je zet de gasfles op de vulnippel en drukt tot het magazijn vol zit, toch? Nou, eigenlijk niet helemaal. Dit zorgt er namelijk voor dat de gas- en vloeistofverhouding in het magazijn niet correct is om goed te kunnen functioneren. Hierdoor wordt het magazijn ook onnodig belast. Daarnaast kan het voorkomen dat wanneer je de gasfles te lang op de vulnippel drukt, deze bevriest, waardoor deze een slechtere afsluiting biedt. Wat aangeraden wordt om het magazijn op een efficiëntere manier te vullen, is de gasfles voor kortere periodes van een seconde op de vulnippel te zetten. Dit herhaal je tot het magazijn vol is. Het kan natuurlijk per magazijn een beetje verschillen, aangezien niet elk magazijn een even groot reservoir heeft. Op deze manier wordt de gas-vloeistofverhouding dus beter, waardoor de replica ook weer beter zal functioneren. Als laatste binnen dit punt is het ook mogelijk om redelijk eenvoudige upgrades uit te voeren, waardoor jouw GBB-replica beter bestand is tegen de kou. Wat wij van sommige spelers horen is dat ze bijvoorbeeld de O-ringen of seals veranderen wanneer het kouder begint te worden. Daarnaast is het bijvoorbeeld ook mogelijk om een lichtere buffer of bufferspring te gebruiken, waardoor er minder gas nodig is om het systeem te laten cyclen. Even korte samenvatting. De omgevingstemperatuur heeft dus wel een negatief effect op de prestaties van een GBB-airsoft replica, maar een stuk minder dan veel geclaimd wordt. En dit kan op een relatief eenvoudige manier omzeild of verbeterd worden.
Als volgende punt horen wij vaak dat spelers de stap naar GBB niet willen maken omdat deze replica's vaker en regelmatig onderhouden en schoongemaakt moeten worden. Het wordt over het algemeen aanbevolen om na elke skirm of elke keer dat de replica gebruikt is voor een langere periode, deze schoon te maken. Zoals gezegd is dit een aanbeveling. Het hoeft niet zo te zijn dat jouw replica na elke skirm helemaal vol gekoekt zit met zand of modder. Wat daarom ook een aanrader kan zijn om vooral te kijken naar de beweging van de bolt. Als je merkt dat dit wat stroever aanvoelt of meer weerstand heeft dan normaal, dan is het een goed idee om de replica even onder handen te nemen. Zo voorkom je onnodige slijtage en zorg je ervoor dat de replica weer goed functioneert. Hetzelfde geldt ook natuurlijk voor sledes van pistoolreplica's. Dus oké, het schoonmaken is wel nodig en zal wat regelmatiger moeten dan met bijvoorbeeld een AEG. Maar is het dan ook daadwerkelijk veel of moeilijk werk? Het korte antwoord is nee. Dit valt eigenlijk best wel mee. Het is slechts een kwestie van de replica openmaken. Bij een M4 is dit het scheiden van de upper en de lower receiver. Dan kun je eenvoudig de bolt eruit halen, met een schone doek het vel eraf vegen, eventueel reinigen met een foam cleaner, opnieuw invetten en je bent klaar. Dit zijn vrij eenvoudige stappen om ervoor te zorgen dat de GBB-replica goed blijft functioneren en komt vaak neer op slechts een aantal minuten werk. Een AEG heeft natuurlijk minder vaak onderhoud nodig dan een GBB, omdat het een gesloten systeem is. Maar zodra deze iets qua onderhoud of vervanging nodig heeft, zal dit al snel een redelijk tijdrovende onderneming zijn. Wat we eigenlijk voor alle airsoft replica's sowieso qua onderhoud kunnen aanraden, is het regelmatig schoonmaken van de inner barrel. Als hier zand, stof of ander vuil in ophoopt, zal dit de consistentie en accuratesse van de replica aanzienlijk kunnen beïnvloeden. Dit geldt dus voor zowel GBB's als AEG's, HPA's en springsystemen. De schone inner barrel kan heel veel doen. Om de levensduur van de magazijnen van jouw gas of CO2 airsoft replica te vergroten, wordt er ook aangeraden de magazijnen altijd leeg te schieten in plaats van de release valve in te drukken. Deze valves zijn gemaakt om slechts een kleine hoeveelheid per keer door te laden. Als je ze ingedrukt houdt en al het gas of CO2 er in één keer doorheen spuit, kan dit voor beschadigingen zorgen. We hebben ook al eens ervaren dat er nog zoveel druk in het magazijn zat terwijl de valve ingedrukt werd, dat de hele valve in elkaar gedrukt werd door alle druk die er nog doorheen stroomde. Dit onderdeel zag er daarna uit als een verfrommeld cola blikje. En dat is niet ideaal. Om er dus voor te zorgen dat de magazijnen langer goed blijven, kun je deze beter leeg schieten. Wat ook belangrijk is om te weten is dat je wel let op het niet laten vallen van gasmagazijnen. Gasmagazijnen zijn over het algemeen wat fragieler dan AEG-magazijnen. Door ze te laten vallen kan het zo zijn dat O-ringen verschuiven, een nozzle beschadigd raakt of er vuil in het systeem komt. Mocht er een lekkage in jouw magazijn zijn ontstaan, kijk dan even deze video waarin we uitleggen hoe je dit verhelpt. Wat we ook veel voorbij zien komen en horen is dat mensen aangeraden wordt om hun gasmagazijnen altijd een beetje of helemaal gevuld te bewaren, wanneer ze niet gebruikt worden. Dit zou beter zijn voor de O-ringen. Hoewel dit niet per se slecht is voor magazijnen om te doen, ervaren wij zelf dat dit eigenlijk bijna niks doet. Tenzij je gas gebruikt waar heel veel silicoon aan toegevoegd is. Dan kan het er wel voor zorgen dat O-ringen iets meer gesmeerd worden. Maar dit is niet of nauwelijks merkbaar. Daarnaast komt er onnodige druk op de O-ringen te staan waardoor ze kunnen uitzetten. Hierdoor kunnen er juist extra lekkages ontstaan. Dan gaan we het hebben over consistentie. Iets wat volgens sommigen slecht is bij GBB airsoft replica's. Hierin zijn er meerdere kleine dingen die dit kunnen beïnvloeden of kunnen veranderen. Een van de punten hierbinnen waar vaak op teruggevallen wordt is de FPS-drops die gasreplica's kunnen ervaren. Klopt in zekere zin wel, maar de mate waarin deze drops de schoten beïnvloeden is naar onze ervaring verwaarloosbaar. Er kunnen inderdaad wel wat variatie in FPS zijn tijdens het leegschieten van een magazijn, maar deze drops zijn dusdanig laag dat het de prestaties nauwelijks beïnvloedt. In sommige gevallen kan de consistentie van een GBB-replica zelfs beter zijn dan bij AEG-replica's. Dit komt vooral omdat de GBB over het algemeen vaker schoongemaakt wordt, waardoor de inner barrel minder snel vuil zal bevatten. Iets wat bij AEG's vaak vergeten wordt om te onderhouden. Hierdoor kunnen sommige GBB-replica's een betere consistentie hebben dan AEG-replica's. Wat ook goed om te weten is dat het belangrijk is om je GBB-replica eerst een tijd te gebruiken, bijvoorbeeld een aantal maanden, voordat je eventuele upgrades gaat toepassen. Over het algemeen moeten onderdelen bij GBB-replica's inslijten. Na deze periode zul je merken dat de replica beter gaat functioneren. Als er dan nog dingen zijn die je eventueel zou willen verbeteren aan de replica, kun je dat vanaf dat moment doen. Aangezien je dan zeker weet wat de prestaties van jouw replica zijn. Om het beste uit jouw GBB airsoft replica te halen, raden we aan om wat zwaardere BB's te gebruiken. In de meeste gevallen zal punt 28 of punt 30 voor spelers in Nederland het beste resultaat geven. In het buitenland, waar zwaardere BB's toegestaan zijn, kan punt 32 ook goed te gebruiken zijn. Afhankelijk van de gebruikte replica natuurlijk. Het is ook mogelijk om nog zwaardere BB's te gebruiken, maar hierbij zul je merken dat de FPS redelijk snel zal dalen. Wat wel belangrijk is, goede kwaliteit BB's gebruiken. Als je te zachte of slechte kwaliteit BB's gebruikt bij een GBB airsoft replica, is het mogelijk dat ze kapot klappen in de replica.
door de druk die de bolt op de BB uitoefent wanneer deze de BB klaarmaakt voor het schot. Soms horen wij dat er ook beweerd wordt dat bio-BB's snel kapot kunnen gaan, maar in onze ervaring hebben wij dit nog nooit meegemaakt. In Nederland mag er alleen maar gespeeld worden met bio-BB's, dus in alle gevallen dat wij gespeeld of geschoten hebben met GBB-replica's, was dit met bio-BB's. Zoals je hoort is consistentie eigenlijk niet zo'n groot probleem als dat sommigen dat doen lijken. Een ander argument wat wij af en toe horen, dat vooral betrekking heeft op de oudere GBB-modellen, is dat GBB-replica's breekbaarder of fragieler zouden zijn dan AEG-replica's. Hiermee wordt vooral gedoeld op de receivers van de replica's. Vroeger was dit inderdaad het geval, toen er nog goedkopere materialen gebruikt werden. Maar bij veel van de moderne GBB-replica's is het geval dat deze zelfs steviger zijn dan AEG-replica's. Omdat deze minder ruimte nodig hebben om het werkende systeem te herbergen, zijn de randen van GBB-receivers over het algemeen een stuk dikker dan bij AEG-tegenhangers. Dit geeft natuurlijk geen garantie dat het nooit kapot zal gaan. Het blijft altijd een mogelijkheid. Vooral rond de achterkant van de receiver van bijvoorbeeld een M4-replica. Dit is een zwak punt bij AEG's, GBB's, maar ook bij echte vuurwapens. Een groot voordeel wat GBB-replica's kunnen bieden is de mogelijkheid om echte onderdelen hierop te kunnen monteren. Het is niet het geval met elk type of elk merk, maar over het algemeen zijn er veel GBB-replica's die hier wel geschikt voor zijn. Denk hierbij aan onderdelen zoals handguards, pistol grips, selector switches, bolt releases en ga zo maar door. Zo kun je de replica helemaal omtoveren tot jouw droombeeld. Als laatste, wat goed is om te weten voordat je de overstap van een AEG naar een GBB-replica wilt maken, is dat je niet alleen het platform waarmee je speelt verandert, maar ook de speelstijl. Zoals eerder al genoemd hebben gasmagazijnen een kleinere capaciteit, rond de 30 of 40 bb's, afhankelijk van het type en het merk. Hierdoor zal je een stuk zuiniger moeten spelen dan wanneer je een AEG met een midcap van 120 bb's hebt of zelfs een highcap. Het is daarbij een kwestie om zorgvuldiger om te gaan met wanneer je schiet. Twijfel je of de tegenstander binnen range is, probeer dan tactisch dichterbij te komen door bijvoorbeeld over de flanken te bewegen, zodat je met 1 of 3 gerichte schoten de tegenstander kunt uitschakelen. Hierdoor zul je merken dat je meer tactiek moet gaan gebruiken en meer gebruik van het terrein zult gaan maken. Dit maakt het spel ook meteen een stuk uitdagender en in onze optiek ook interessanter. Ditzelfde idee is ook te bereiken met het gebruik van low caps bij AEG-replica's of in het geval van het Tokyo Marui NGRS-systeem het omzetten van de capaciteit op het magazijn. Mocht je geïnteresseerd zijn in een GBB Airsoft replica en even willen ervaren hoe het voelt om een GBB te gebruiken, kom dan langs bij ons in de winkel, waar we verschillende modellen en merken GBB-replica's hebben die uiteraard getest kunnen worden. Kun je niet wachten met bestellen, dan kan het natuurlijk ook meteen op kralen.shop. Als je vragen hebt, laat ze dan achter in de reacties onder deze video en laat ons ook meteen weten welke GBB-replica je in gedachten hebt. Heb je interesse in misschien een HK416 van Umarex of misschien een Mark 18 van Tokyo Marui? Of misschien heb je iets heel anders in gedachten. Vergeet je ook niet te abonneren en deze video een like te geven.